si des gouvernements prennent des mesures contre le réchauffement climatique, ils peuvent se voir mettre des bâtons dans les roues par les multinationales. Qu'est-ce que vous en pensez ? Je pense que c'est un discours assez typique d'une certaine gauche. Et parfois, j'étais à des débats où j'ai entendu ces espèces d'idées toutes faites assénées telles quelles. Je ne demande qu'à en avoir la démonstration. De wereld verandert gans de tijd. Wat ik verwijt aan degenen die geen open economie wensen, is dat zij verzaken aan de uitdagingen, ook milieu. Want milieu zal gered worden door technologie. Ja, dat zijn export stimuleren. Allee, ik denk, ja, export stimuleren op zich is niet automatisch meer CO2 en slecht voor klimaat. Maar ik weet dat dat vandaag wel dat betekent. Ce qui est assez remarquable et qui doit vraiment être souligné, c'est que l'Union européenne et le Canada se sont mis d'accord sur un chapitre large traitant du développement durable. Et dans ce chapitre, vous trouvez le cadre de référence, les valeurs, les objectifs poursuivis par l'Union européenne et par le Canada. Et dans ce cadre de référence figurent les engagements internationaux à l'égard notamment de l'Organisation internationale du travail, en matière de lutte contre le réchauffement climatique, en matière de protection de l'environnement. Het zijn vage woorden. De doelstellingen die gesteld worden zijn niet afdwingbaar. Dus als ze niet gehaald worden, kan een bedrijf niet beboet worden. Er kunnen geen sancties opgelegd worden. Het gaat ook enkel over thema's als bosbouw en visserij. Dus andere thema's als energie, transport worden niet aangeraakt. Dit geeft toch wel wat vragen bij ons. Het zijn thema's die belangrijk zijn. Zeker ook als je kijkt naar de laatste COP-doelstellingen. Daar waren we zeer blij mee, dachten we. Want het waren ambitieuze klimaatmaatregelen, maar die ook niet afdwingbaar zijn. Als je dat vergelijkt met de andere hoofdstukken in CETA, onder andere het investeringshoofdstuk, wat zeer duidelijk omkaderd is, wat wel afdwingbaar is met arbitrage en zeer duidelijke afspraken, dan zijn we teleurgesteld in dit hoofdstuk. Je hebt een nieuwe premier, Justin Trudeau, die heel zwaar de ecologische kaart trekt. Dus Keystone XL krijgt het hard te verduren. Je hebt ook de Alberta tar sand oils. Justin Trudeau is heel onpopulair in die regio, net omdat hij dat wil afbouwen. Toegepast op Europa. Die tar sand olie staat volledig los van het handelsverdrag met CETA. Dat gaat ook nooit geëxporteerd worden naar Europa, omdat dat veel te duur is. Dus dat is eigenlijk een kwestie die echt weinig betrekking heeft op het handelsverdrag met Europa. Dus het ambitieuze klimaatakkoord dat bij de COP21 afgesproken is om dus echt de klimaatopwarming onder de 2 graden Celsius te houden, die was ook in lijn met wat de Europese Commissie al eerder in 2009 afgesproken had rond de Fuel Quality Directive. Dat is eigenlijk hetzelfde als de transportbrandstofrichtlijn, om die uitstoot van dus onze transportbrandstoffen met 6% te verminderen tussen 2010 en 2020, om dus ook onder die 2 graden Celsius opwarming te blijven. We weten allemaal dat Canada een van de zwaarste producenten is van die onconventionele brandstoffen, waaronder teerzandolie, wat een 23% hogere CO2-uitstoot heeft dan de conventionele brandstoffen. Dus het is heel belangrijk dat die directive er komt. Maar Canada is zeer gegeerd om de Europese markten te veroveren met teerzandolie, omdat de export naar Amerika teruggevallen is sinds zij terugvallen op schaliegasontginningen. En als wij daar een Fuel Quality Directive met een hogere quotering voor teerzandolie implementeren, dan is er een probleem. En ze hebben dat ook al direct aangekaart als een technische handelsbarrière. En ze hebben gedreigd, dus de minister Joe Oliver van Natural Resources, dus van natuurlijke hulpbronnen, die heeft gedreigd om naar het WTO, dus de Wereldhandelsorganisatie, te stappen en het neer te leggen als een technische handelsbarrière. Nu blijkt ook uit onderzoek van de Europese Commissie dat dat eigenlijk niet echt een zaak geweest zou zijn, want Europa heeft hier echt wel recht van spreken, omdat hem zijn klimaatambities wil behalen. Maar onder druk van CETA-onderhandelingen kunnen wij toch echt wel zien dat die directive, die Fuel Quality Directive, gesneuveld is. Want 3 weken voor de ondertekening van CETA is het een zeer verzwakte richtlijn geworden. In plaats van dus extra quotering te geven voor de onconventionele brandstoffen, hebben ze nu allemaal een gelijke quotering gekregen. En als je bekijkt dat dit voor teerzand alleen al
een verschil geeft van CO2-uitstoot. Dus mocht het die quotering gehad hebben, dan zou het 19 miljoen ton CO2-uitstoot bespaard hebben. Dat is een jammere zaak, uiteraard. En het is niet alleen de milieuorganisaties die hier een bedenking bij maken, maar een klimaatexpert van de NASA bijvoorbeeld, James Hansen, die noemt het ook van, kijk, teerzandolie is eigenlijk game over for the climate. U spreekt van de mensheid, mevrouw. De dinosaurussen zijn verdwenen na 83 miljoen jaar. De mensheid bestaat nu ongeveer 1 miljoen jaren ongeveer. Die gaat verdwijnen een dag, ik weet niet wanneer, binnen 5 miljoen, binnen 6 miljoen. Maar de klimaatverstoringen zijn wel heel alarmerend. ja, we hebben al koude periodes gehad, warme periodes gehad. Het ozongat schijnt nu te krimpen, zegt men mij. Alors, ce qui est remarquable, c'est que les alertes lancées par les scientifiques à propos du trou dans la couche d'ozone dans les années 1980 ont conduit à ce que des accords internationaux à Vienne, puis à Montréal, et puis à d'autres occasions, soient pris pour limiter les émissions de CFC, notamment les gaz polluants qui attaquaient la couche d'ozone. Et ces accords ont porté leurs fruits, puisqu'on commence à voir au moins une stabilisation du problème. Le trou dans la couche d'ozone ne s'aggrave plus. C'est pas pour ça qu'il a disparu. Als we naar de reserves van alle fossiele brandstoffen, steenkool, gas en olie gaan kijken, de bewezen voorraden die er zijn, die zijn veel hoger dan wat ons CO2-budget is. Dus we mogen eigenlijk maar 20% van wat we in een business as usual scenario in die periode zouden opbranden, mogen we maar opbranden. Dus 80% van wat we hebben, moet eigenlijk onder de grond blijven steken. Et ce qu'on annonce pour la fin de ce siècle, si on reste sur les trajectoires actuelles d'émissions, si on reste dans le mode business as usual, c'est potentiellement jusqu'à 5 ou 6 degrés au-dessus du niveau pré-industriel. Alors on pourrait se dire, bon, c'est quelques degrés, c'est pas grand-chose. En fait, c'est énorme. C'est autant que ce qui sépare le pic de la dernière glaciation, il y a 20 000 ans, et le climat qui a régné à peu près de manière stable au cours des 10 000 dernières années. Die fossiele brandstoffenindustrie is voor een heel groot deel bestaat uit grote bedrijven die op de beurs genoteerd zijn. Nu, de aandelen van die bedrijven, die hebben ook een waardering op de beurs. In de waardering van de aandeel wordt er tot nu toe nog van uitgegaan dat business as usual zal blijven doorduren. Dat dus eigenlijk alle reserves aan fossiele brandstoffen die bedrijven in hun bezit hebben, dat ze die, zoals nu, vrijelijk zullen kunnen gebruiken. Er is een relatief grote kans en daarom noemen ze heel dit fenomeen, wat ik tot nu toe uitgelegd heb, ook de CO2-zeepbel, dat heel wat financiële instabiliteit zal veroorzaken. Als die zeepbel zich effectief manifesteert, en die kans is zeer groot, wie moet dan die kost betalen? De fossiele industrie lobbyt daarom zeer sterk voor deze verdragen, omdat ze via ICS onze staten zullen kunnen aanklagen en dus compensaties zullen kunnen vragen wanneer onze regeringen maatregelen nemen om de klimaatopwarming tegen te gaan, omdat deze maatregelen hun te verwachte winsten zullen beperken. ExxonMobil is een van de grootste oliebedrijven ter wereld. En recent is uitgekomen dat in de jaren 70 hun eigen onderzoeksdepartement, dat zij al op de hoogte waren van de gevolgen van hun activiteiten op het klimaat. Zij zagen dat de olieindustrie klimaatopwarming veroorzaakte en dat die klimaatopwarming die schadelijke gevolgen had voor de mens op de planeet. Maar ze hebben die kennis achtergehouden. Maar wat ze wel hebben gedaan in tussentijd, is dat ze de klimaatskeptici, vooral in de VS, dat ze die geld toegestoken hebben.